Pegasus. Pegasus. Hoi Pegasus. Kom er maar uit. Ik ga je baas bij de... Je bent mijn verzorgpony, maar ik mag wel op je rijden, hè? Je baas komt binnenkort weer terug van vakantie. Zo. Wow. Oh. Loop even staan. Alvast de spullen pakken. Wat een mooie dag. Wow, niets laten vallen. Niks laten vallen. Nu pak ik alvast. Wow. Ik ben onhandig. Ze is inderdaad wel onhandig. Wow. Nou. Ik ben super onhandig. Dat weet ik nu wel hoor. Ik hang hem maar even op hoor. Zo. Oh. Ja, ze is klaar. Oh. Ben je eindelijk klaar? Zo. Hoe moet ik hem nu? Ik kan gewoon niks pakken. Even staan aan de kant. Doe maar op. Doe. 5 minuten later. Nou, het duurde zo wat 1000 jaar, maar eindelijk is hij aan. Maar zonder zadel. Voor de zekerheid. Anders weer 1000 triljoen jaar. En nu duurt het 1000 triljoen jaar voordat ik op je kom. Geen beugels. Wow. Eindelijk. Ik hoorde dat ik kon springen met je. Hé, daar in de verte, daar zie ik een springparcours. Zullen we erheen? Eindelijk zijn we. Ik wist niet dat het zo ver zijn. Zou zijn. Even deze een beetje aan de kant komen. Dat duurde alweer 100.000 triljoen jaar. Spring! Zullen we gaan? We nemen deze mee. Toen ze thuis waren. Ik viel weer. Dat is pijn. Ik hang lekker leuk. Wee. Nu lekker af. Maar kom. Kom. Deze. Ja, dat doen we weer 100.000 jaar. Ik doe die andere ook. Oh, eindelijk. Hoe ging het Pegasus? Ja, leuk, maar ja, je weet het. Ze is weer onhandig geweest. Dat zei jij ook. Dus hoe ging het, Calypso? Ze is weer onhandig geweest. Dat zei ze net al tegen mij. Je kan het van binnen horen.